gaan met rock and roll. Oei, doe dit. Ave Marimos. Vandaag is er nasi in de making met een bami en een wongtong soep. Ja? Nee. Die vandaag. Je ziet je beste vriend of je beste. Je ziet iemand die je goed kent. Ja. En hoe groet je diegene? Op wat voor manier? Wat? Gewoon joh man. Fakka bro. Dus doe ze even voor als je. Fakka. Fakka. Zo, ja? Gewoon, ja. Gewoon van hey, fakka broertje. Ja? Hoe? Zeg van ik ben je broertjes. Gewoon broertje van ja, hey, fakka. Ja? Zo is. En dat takken gewoon van hey. Hoe? Wat zeg je? Dat takken we? Ja, dat takken gewoon. Wat is takken? Gewoon praten gewoon. Ja? En wat zeg je dan? Hallo. Dus maar ik ben je beste mattie. Ja. Ook gewoon hetzelfde. Ja? If you see your vriendin. Mm-hmm. Your vriendin. How you give your vriendin een. Ja, sowieso boksen. Doe je, kan je dat voor doen? Gewoon zo. Waarom niet deze lijkt dit? Veel onzin. Ja! Veel onzin. Nee? Sowieso knuffel, broer. Ja, toch? En dan? Deze? Ja. Naberkant, hè? Hoe? Oh, wait. Kom. Waar? But first, you're gonna kiss, okay? No. Groet hem nu op een Surinaamse manier. Jullie zijn nu in Suriname. Broer, je bent een Surinamer toch? Fawaka brada, Alassani. Oh, je doet het een beetje te bakkeram, man. Broer. Hij doet het een beetje te bakkeram, man, broer. Kondri mang, foes ranang. Hey, praat met je mattie, man. Als ik al vriend zou zijn, hoe zijn mijn groeten? Als... Hey. Maar gewoon. Oeh, ja? Dus nog een keer, broer. Hey. Oké. Okay. Met kusjes. Hoeveel kusjes? 3. Waarom niet 1 of 2 of 4? Zo weinig en zoveel. Ja? Niemand heeft tijd. Oké. Okay. Hey, zo. Zo. Ja. Waarom niet zo van zo? Waarom zo? Waarom niet like zo of zo of zo of zo of zo? In Amsterdam doe je zo. Ja? Ja. We zijn niet in Amsterdam, in Rotterdam hoor. Weet ik, ja. Meestal gewoon zoals iedereen, gewoon een box, high five, ja, weet je. High five. Maar soms gewoon zo van waarom broeders. Dit? Is het stier? Woe. Nou, het is gewoon zeg maar een beetje uit de jaren 60. Het is zo ontstaan uit de rock and roll. Papa Benny, partij Gunjab. Papa, weet je, it's not like Turkish. Tam Turkje die niet aan de zin doen. I don't, ik weet. You don't know Turkish. Don't know what you talk. I know one zin in the ding. Je hebt deze. Deze? Je hebt deze. Oké, maar heb je nog meer? Weet je wat ik fucked up vind? Deze. Oké. Als je er weghaalt, snap wat ik bedoel? Je hebt ook deze, volg, je hebt ook deze. En dan laat je hem gewoon hangen. Kijk, tegenwoordig hebben we allemaal respect voor oudere mensen, toch? Hoe groet jou oom Ayoub bijvoorbeeld? Hoe groet je hem? Hij zei, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hoe? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waarom zo lang? Dat is respect. Ja? Ja. Ja? Zeg dan als een Gurkanamja. Hoe? Gurkanamja, je weet toch nog even zo 3 keer. Oké. Okay. Nee. Klaar. Oké. Okay. Nee, 2, 3. Stel je voor, je geeft een kus op aan je vader op zijn mond, wat doe je dan? Wat doet hij dan, denk je? Ik denk dat ik dan dat ik geen nooit, je kan me nooit meer interviewen dan, denk ik hoor. Oké, stel je voor, je geeft die kusjes en je oom gaat toevallig ook die kant en die kus komt op jouw mond. Wat ga je dat gaan zeggen? Kom. Wat zeg jij, man? Wat ga je dan doen? Mijn lieve haten, wat moet ik doen? Oké, stel je voor, je zegt hem Mo, kusmila. Wat gaat hij doen? Wat zegt dan je Marokkaanse oom? Nee. Wat gaat hij dan zeggen? Ben je gek of zo, hè? Toch? Ben je gek? Je oog heeft je hand. Ja. Hij geeft je. Welke kant ga je? Jij gaat die kant. Naar links, hij gaat naar rechts. Oké, okay. Welke kant ga je op? Links. Oké, okay. Jij gaat naar daar. Dik. En hij gaat ook die kant, hij weet die kus. Ja, ontwijken broer, reflex. Ben je gek broer, dat zie je toch aankomen? Stel je voor, je mattie, hij is ver. Zijn hij is ver weg. Ja. Ja toch? En je roept hem. Hoe roep je hem? Julia. Nou, hoe ga je de groeten? Dan roep ik haar. Hoe ga je er roepen dan? Gewoon bij haar naam. Hoe roept ze hoe iets? Delaya! Waarom zo hard? Waarom zeg je het gewoon Delaya? Waarom zeg je Delaya? Huh? Hoe ga je me groeten? Ook zo. Hoe? Ook zo. Nee, maar hij hoort je niet. Hij hoort je niet. Hé, hey, Chappie of zo. Hoe? Chappie. Nou, is je beste mattie toch? Hoe kan je hem zo? Zo kan je hem toch niet roepen? In Amsterdam is het gewoon ook als vriend, ja. Okay. Hé, hey, mammo. Alles goed? Fijn aan Neffel, fijn. Ja, dan ga ik gewoon naar hem toe van hé, hey, fucker. Ja? En soms bel ik hem gewoon. Dus als hij daar zit, ga je hem gewoon bellen. Ja, van, hey, kijk, draai je om. Ja. Jui, jui, en like this. Oeh, jui, ja? Jui, jui, jui. What? Jui, ja. Just say Tony, or something like that. What the? Who? It's just. Tony. Yeah, Tony, yeah. If you call your big friend,
Yes, you call your big friend. Mm-hmm. And your big friend, close the call phone. What you talk your big friend? Bomboklaat. What you talk? Bomboklaat. Bomboklaat. Why you talk bomboklaat? En nou part, is hij zwart-wit of wit-zwart? Geen van beide, man. Waarom? Hij is niet zwart-wit. Nee, broer. Wat zeg ik? Geen van beide? Nee, broer. Hij is donkergrijs of zo, toch? Beetje grey, ik weet niet, man. Oké, okay, zeg, is hij tegen Rarko? Rarko is een hele lieve jongen, alleen soms wat hij stoer doet. En is zijn Engels goed? Wow! Wat zeg jij zwart-wit, broer? Wat heb je nooit een Nelpaard gezien? Een Nelpaard! Is hij zwart-wit of wit-zwart? Ik weet niet, man. Doe maar zwart-wit. De zebra bij het oproepen. Like, deel en... abonneer.